strijders voor de goede zaak, zou ik zeggen. Ik kreeg vorige week een mailtje van een man, een bedrijf uit Cyprus. En die zei tegen mij, Ulebelt, ik ga met iets nieuws beginnen. Ik heb een vracht, ik heb mijn auto's, hij heeft een vrachtwagenbedrijf. En er gingen nu mensen uit Tsjechoslowakije, Hongarije en noem maar op, ging die op Nederlandse auto's zetten om hier te laten rijden. Via Cyprus. Dan wordt de belasting betaald in Cyprus, of niet? Er worden premies betaald in Cyprus, en dat is allemaal, of niet? En dat is allemaal veel minder wat je hier moet betalen. Dat noemen ze de Cyprusroute. Ik heb vorig jaar, heb ik Asscher al gevraagd, doe er wat aan? Hij zou er wat aan doen, niks gebeurt. Dat is een van de kernen van het probleem. Jullie gaan vandaag voor de cao-strijd. Maar wat nooit mag gebeuren. Dat een van de mooiste beroepen van de wereld. Niet het oudste beroep, dat weet ik. Maar wel een van de mooiste. Een beroep waar je met terecht trots op kunt zijn. Waar Nederland altijd trots op geweest. Het gaat niet alleen om de cao. Jullie voeren ook een strijd voor het behoud van je werk. Je vakmanschap, de trots. En dat die niet kapot wordt gemaakt door mensen uit het buitenland die er een zootje van maken. Op weg hier naartoe zag ik er weer een staan. Zijn voorbanden helemaal aan flarden op een manier waarvan je gewoon kunt zien dat was geen onderhoud. Levensgevaarlijk. Dus mannen, vrouwen, zet hem op. Jullie hebben veel te verdedigen. En de SP in de Tweede Kamer zal naast, schouder aan schouder naast jullie staan. En ik, mijn rol is in de Tweede Kamer om Asscher ervan te overtuigen dat hij het voor jullie moet opnemen, niet moet buigen voor Brussel, maar de kont tegen de krip moet gooien. Zet hem op. Ja.